revue, wat loopt en ziet. Met het wonen 18 jaar. De team, die is gevlogen. En we zijn nog lang niet klaar. Goedenavond, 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 beste lui. We heten u nu welkom bij de tiende echte revue. Goedenavond, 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 beste lui. We heten u nu welkom bij de tiende echte revue. Met even veel plezier en even veel elan. Gaan we er weer aan staan en genieten we ervan. Sinds 95 is de leef wat geen net houdt. De team, die is gevlogen, en de buurt wat geen net houdt. Goedenavond, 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 goedenavond. Goedenavond, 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 beste lui. Weer heten ik nu welkom bij de tiende echte revue. Goedenavond, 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 beste lui. Weer heten ik nu welkom bij de tiende echte revue. Weer heten ik nu welkom bij de tiende echte revue. Goedenavond, dames en eventuele heren. Van harte welkom in het Museum van de Vrouw. Vanwege veiligheidsredenen verzoeken wij u vriendelijk om uw telefoon uit te schakelen en niet te roken in dit museum. Nooduitgangen zijn aangegeven middels de bekende bordjes en volgt u vooral de aanwijzingen van onze stadsgidsen. Wij wensen u een fijn verblijf en mocht u nog willen deelnemen aan de rondleidingen, meldt u zich dan even bij de hoeskamer. Good evening, ladies and all the men who have the guts. We give you a warm welcome at the Wives Museum. Due to safety matters, we strongly ask to switch off your phones. Further, it's not allowed to smoke in this building. In case of an emergency, follow the signs or listen to our guides. We wish you a pleasant stay, and if you want to join one of our guided tours, please come to the living room. Piet, het staat erop, ik ben er weg, ja. Wacht eens even, ik kom eens even terug. Dat moet nog in een paar meertalen, hè. Wieso in meertalen? Ja, hallo, Museum van de Vrouw is een internationaal museum, hè. Ja? Ja, dus Spaans, Duits, Frans. Nee, Spaans, Duits en Frans, dat ken ik niet, hè. Annie, kom op, zeg. Ja, wat nu dan? Laat gaan. Oh, alstublieft. Mesdames et le petit peu de messieurs, bienvenue à le Muséum de la Femme. Vous ne pas permettez de fumer dans notre muséum et nous vous demandez de schakelen le téléphone uit. Quand er is een calamité, suivre de bordjes et de peuples qui weten où vous moet zijn. Nous wensons un plaisant tour et au revoir. Hola, de señoritas y de señores a de museatica de señoritas. Fumitoriati noti e potverdumi telefoni. Telefoni muti caduc. Per un accidenti, attenzioni a de señores de securitas. Guten Abend für unsere deutsche Gäste. Mit nach bei, seid von, zu wieder, entgegen, außer, aus, gemäß, gegenüber. Also. Goed. Och, je zit er ook allemaal. Love is in the air. Hi, Benoit. Dag, kerel. Hoi, hoi, hoi. Dich ook, Frans. Ik denk dat je ook een agenda nodig hebt. Ja, dankjewel. Alsjeblieft. Dich ook, Frans. een. Hallo, kerel. Oh, geweldig. Steek op.
Agendatje, Ja, we nog. Ja. alsjeblieft. Ai, ja, dat. Merci. Ja, Ja, zin van de... goed. Mensen, welkom hier op ons maandelijkse bestuursvergadering in het Museum van de Vrouw. Eens kijken of we compleet zijn. Frans, Present. Present. ja, zeg jij dat toch niet? Opnieuw. Frans, de secretaris. Present. Waarom gaat de secretaris altijd voor? Ik ben al meer dan 10 jaar bestuurslid. Maar nee, altijd eerst de secretaris. Die past toch alleen maar op de papieren? Maar ik pas op de centen. In vervolg wil ik dat ze eerst aan mij vragen of ik er ben. Dat is nu eenmaal zo, hè. Een dagelijks bestuur heeft nu eenmaal een voorzitter, een secretaris en een penningmeester. In die volgorde. Zo staat dat in de statuten en zo staan we ook ingeschreven bij de Kamer van Koophandel. Dus zegt ze ook niet het college van de wethouders en de burgemeester of voor dag en dag. Dat maakt er gar niks uit bij als eerst genoemd werd. Als ze maar genoemd werd. Nou, ben wat op helemaal gelegen. Dus het gaat toch gewoon heel raar klinken als ik bijvoorbeeld zeg... Adriaan en Bassie. Ja. Of Kokkie en Peppy. Of Laga en Ohi. Of Egbert Douwe. Ja. En de Komer van Kaaphandel. En Geul op zin dan. En V&D. Oh nee, D&D. Sean, even de bizin, hij vraagt er net over als zijn namen, als ze die eens omdraaien. Dan gewoon die heel gek klinken. Zo hebben ze bijvoorbeeld Black en Dekker, wordt dan Dekker en Black. Oh, Ja. wie gal en gal. Ja. Dat is ook wakker. Hoor dat toch eens goed op. We hebben belangrijkere zaken te doen, zoals bestuursvergadering, je troep, opgravingen, Romeinse nederzittingen. En ik weet nog steeds niet of onze penningmeester wel aanwezig is. Frans, was er nu wel of was er nu niet? Ja, present. En John, Marjan en Lei heb ze ook al gehoord. Maar Monique, wat is doe je eigenlijk? Ja. Omdat René de hond in de hoofd moest loslaten. En daarom heeft er mij geschikt. Oh, maar dan past toe toch op den hond. Ja. En dan kan René gewoon niet bij ons naar de vergadering komen. Nee, dat zit zo. Onze Biffy, die heeft in de hoofd een oude muts opgegraven. En nu denkt René dat die van Attila de Hun geweest is. En nu heeft er de hond in de hoofd losgelaten om te kijken of er nog meer ligt. Oh. Attila de Hun? Is hij ook een echt geweest? Oh, ik heb toen nog in de wisken een zusje liggen. Nummer 114, de Tartaarse helm. Misschien sluit er wel belangrijke informatie in, hè? Ja, en hij heeft misschien die muts weggegooid, wie er zich de helm gekocht heeft. Oh ja, dat klinkt best logisch, niet dan, hè? Ja. Suske en Wiske, man, dat is toch geen archeologisch noodslagwerk voor onze heemkundekring in het Echterland? Ja, maar ik wil alleen maar denken en je helpen en ik dacht van, ja... Weer van de heemkundekring, we denken niet. We graven, we moren en morgen gaat een koelen. We vijgen met bursjes over steen en urnen, maar denken, dat doen we niet. Nee. Monique, gang verder. Nou, en toen dacht ons mine René, nou, die hond heeft die muts van Attila opgegraven. En hij denkt dat misschien die kop er ook nog in heeft gezeten. En bij ons ergens in de hoofd ligt. En Biffy denkt een kneug opgraven, dat is de beste. Maar ja, dat kan nog eens een hoop geld waard zijn, zo'n muts van Attila. Dat kunnen we goed gebruiken. Dan kunnen we eindelijk van die nieuwe shoppen kopen. Op die ooien, daar kunnen ze op nog roermarieën, zo bot zijn die. En als we die kop ook nog vinden, dan kan er ook nog wel een scherp loogbein vanaf. En toen zag mine René, gang toen nu maar met die muts naar de vergadering. Want wem kan er beter over een oude muts vertellen als een oude muts zelf. Dus ben ik hier met die muts. Ja. En als René die kop op die vindt, dan kunt hij die onder vergadering nog brengen. Monique, dat is de vondst van de eeuw. Daarmee halen we de landelijke pers. Ja, ik zie dan ganz vormig de voorpagina van de Telegraaf. En met van die chocoladeletters, hè. Heemkundekring Echterland, graaft Attila uit het zand. Ja, maar dan ook een foto erbij ja, van het ganse bestuur. Uiteraard. En ik dat erbij. Ja, Ja. En dan allemaal zo'n blinkende nieuwe shop in de hand.
En dan zitten we nevendig in ons nu Sjörskar. Ja, op Logbeng, hè. Kennen die Hollanders eens zien? Wie weer met onze tijd metgaan, hè. Echte rubberbunwal Logbeng. Dat hebben die boven de rivieren gehouden, weet. Wel, René, maar op dat de hond stopt met graven. Wie zou dat dan, hè? Nou, ik weet niet wat in de Suskenwiske van u staat, maar ik geloof nooit van zolang ze leven niet dat Attila de Hun zijn hele uitrusting heeft gekocht bij de CNA. En zie. Moet 56 op de hand wassen in lauw water, niet in de druiger. Jongen. Dan is die muts toch van onze pap geweest, want hij verzorgde altijd een hoofd. Dan hoop ik maar dat de hond niet ook nog de kop vindt. Want dan weet ik niet zeker of de van Peus wel alles in de kist heeft gelegd toen de pap van ik wilde begraven. Jammer. Dus toch geen nu shoppen en nu Sjörskar. En geen voorpagina van de Telegraaf. Ja, ik weet niet wat Gerard over hebt. Maar ik zou toch heel verder willen gaan met onze bestuursvergadering. Want er zijn een aantal puntjes die ik vanmiddag afgehandeld wil hebben. En op het einde heb ik nog nieuws. Oh. Heet nieuws die de financiële positie van onze vereniging in ene zaak een stuk doet verbeteren. Maar daar kom ik op het einde op terug. Nou, ben benieuwd. Eens kijken. Ja. De puntjes van vanmiddag hebben allemaal betrekking op de werkgroep AWEL. Oh, dat heb je toch altijd zo'n rare naam gevonden, hè? Werkgroep AWEL. AWEL, dat is Belgisch. Ja. Zeg, zien we soms een afsplitsing van hem kunnen krijgen met Zekerlandje of zo, ja? Hoe lang zit u al niet bij bestuur, Marian? U zit nota bene zelf nog in een werkgroep. AWEL staat voor Archeologische Werkgroep Echterland. Oh, is het dat? Ah, Frans, de mensen niet. De secretaris. Wist u dat ook al niet? Ja, wel, nee, ik zag tegen Marian, zo is dat, zag ik tegen Marian. Zo is dat. Natuurlijk weet ik wel waar AWEL voor staat. AWEL dat staat voor Archeologische Werkgroep... Echterland, Archeologische Werkgroep Ja. Echterland. En in vervolg is de volgorde dus voorzitter, penningmeester. En in vervolg is de volgorde dus voorzitter, penningmeester en secretaris. AWEL zullen. Dus, allemaal puntje van de werkgroep AWEL, waarvan ik heb gevraagd dat Geer ze zou voorbereiden. Ja. Eerste puntje. Resten van de opgravingen in de Burverse Straat van de ooit-houten historische Romeinse put. Lee, dat wordt een project geweest. Ja. Wat is hier van de status? De wat? De status, wie er met stuit. Oh, zeg het dan direct. Ja, luister, ik heb, dat hout heb ik allemaal heel secuur opgegraven. Dan heb ik dat neven dat gaat gelachen, dan wordt een ganse stapel. En ik denk, ja, dat Christus zo niet vervuurd, ben ik maar even gegaan, we hebben de aanhanger gehouden. Maar het wordt zo best, die koude lui wat dan op de Bijlse straat aan de riolering aan het werken worden. Hè. Jij was zich daar een vuurtje van gemaakt, ja. Wat? Ja, en die hadden dat lekker warm toen. Ja, nee hè? Ja. En dat Klaas en Aardewerk dan? Ja, dan liep een van Blokken rond en die heeft zich dan metgenomen. En ik geloof dat ze die door kon kopen en dan kreeg ze dan een korting als ze van die lap van die Ducaten had. Dus, die ooit-houten historische Romeinse put, Ja. die al 2500 jaar in alle rust heeft liggen te wachten Ja. om opgegraven te worden door de werkgroep AWEL, Ja. is in 5 minuten opgestoken door een boelvakkers. 10 minuten. Omdat meneer Leijzen nu zijn aanhanglijstje moest halen. Oh. Ja, weet je wat die lui, wat dat die Blokker gekocht hebben, dat glaaswerk, die vond je dan misschien gaals niks aan. Hebben die dat weggegooid, lijkt het nu een moord voor dat bestaat. Zag je dat die allemaal wegens gaan graven? Lee, de gerust maar tussen ons weg. Dat is goed. Beste boos. Blijf verhaal. Volgende punt dan maar. Blootgelachte urnenveldje in Ophoven en op het industrieterrein De Berg. John, dat wordt een project. Vertel. Ja, dat wordt mijn project. Dat zal ik u eens gauw vertellen. Dat wordt heel erg leerzaam. Ik heb eerst 25 centimeter zand met de heng weggegraven. Toen die urnen allemaal met een borsteltje schoon geveegd. En dat wordt net alsof die er pas worden neergezet. Dat wordt echt prachtig. Geweldig om te zien. Ja, en ja, die zongen daar met de beurt. En er wordt er 75. En de as die zat er nog in. Oh, wat Ja. spannend. Vertel wie, joh. Ja, en dan zorg ik natuurlijk direct dat ik die niet in een plastic tasje met hevens kost nemen, hè. En
Dan ben ze natuurlijk hevig gegangen. Hebben ze die aanhangwagens gehaald? Ja, En toen ze terugkomen, worden al die urnen in puin gehouden door de lui van de Eurodeetdag. Om er een nieuw oprit van te maken. Nee, man, nee. Wat denkt ze dich wel? Eindelijk is geen fiasco. Ik zag direct dat ik die niet in een plastic tuutje met evens kon nummen. En dan ben ik naar de Gamma gegaan. Daar waren die verroestdozen in de aanbieding. 5 van die stevige verroestdozen voor 1 tientje. En die ben ik gaan halen. Dank je. Spannend. Ja, en wie ik toen terugkwam, toen zong de Rins van Tibrandi, die stond dan met zijn grote bus met een nog grotere aanhanger erachter. Ja, de Rins, dat is een goeie kloot. Die heeft tenminste geen over voor onze heemkunde kring. Ik zal eens langs gaan om te vragen als we ons ook wat sponsoren. Oh, dat liet me ook goed, ja. De Rins, dat is een moordvent. John, die had gedacht, ik laat hem niet soften. Ik help hem met het inlaaien van die 5 dozen en zet hem vervolgens toes voor af. Ja en nee. Ze waren al aan den laaien, dat wel. Maar pas nou dat er met een aanhanger een vrij wordt gereden met druk zitten. En alle urnen en gruzelementen en de as, die worden weggewijd. Ja, logisch. En toen ben ze zeker teruggegaan naar de Gamma. En hebben ze een tube moederlijm gehaald. Ja, dat word ik van plan, maar dat hou nu natuurlijk geen zin meer. Maar gelukkig hou ik het bunke bewaard van de Gamma. En dan kon ik die dozen nog terugbrengen. Oh, gelukkig. Frans, hier heb ze een tientje, jong, voor de kas. Dat is Dat is dat tenminste. Die aanhangwagens moeten ons wel hebben, hè? Ja. Goed. Volgende punt dan maar. Vondsten uit de IJzertijd langs de Rooiberg in Zusteren. Marianne, volgens mij wordt het die project. Klopt dat? Jazeker. Dank je. Daar heb ik mijn ziel en zaligheid in gestopt. Ik ben naar Zusteren gegaan. Heb daar persoonlijk die ganse berg gelegd. Trouwens, er komt nog een saai-aanvraag van boer Pieters. Want hij kost nu niet meer sproeien. Nu zijn zijn ganse erpel 3 maten kleiner geworden als normaal. Ja, ik schat zo'n 3000. Frans, ja, dan werd ze dat al vast. Ja, maar hoe moet ik dat van betalen? We hebben niks in de kas. Nog niet genoeg om 5 nieuwe schuppen te kopen. Gezwiegen een hoognodige shirtsker. De oplog bij. Ja, nou, wat zou dat dan, hè? Wat maakt dat nou uit? Een paar duizend euro. Ja, dat weegt toch niet op tegen belangrijk cultureel erfgoed. Zo wie 2 bronzen dolken, een ijzeren schild en een biggel. Ja. Tinnen kroeken en 3 tinnen speren van 1 meter lang. Oh, Marianne, dat was wel zwaar en vuil natuurlijk, hè. Ja. Laat me gooien. De bus toen natuurlijk hevig gegangen. Heb ze lei gebeld voor zijn aanhangwagen. Zijn er samen naar Zusteren gereden. En door aangekomen wordt hij ganse centimeter geklauwd door een stel hangjongeren om daar drugs voor te kopen. Zo moet dat toch wel zijn geweest, want ik zie niet ook maar nergens enig cultureel erfgoed liggen. Alleen een stuk cultuurbarbaren. Oeh, die gaat toch weer. Nee, Benoit. Niks van dat alles. Marianneke, dat liet zich niet kloten. Marianneke had de wasman metgenomen. En heeft er alles heel voorzichtig ingelegd. En samen met boer Pieters. Van die paar duizend euro? Wat is dat getoet toch die hele tijd? Oh, toch lekker tuten. Het zijn gegarandeerd kennissen van Mariet van Spee. Ja, Frans, samen met de Pieters. Samen met boer Pieters heb ik dat ganse ijzerwerk, ja, zo'n 50 kilo, achter in mijn wagen gelegd. Ja, en hoe is dat nu dan, hè? Ja. Oh, het staat die boete, neven de voordeur. Ja? Ja, je snapt toch wel dat ik als vrouw niet die zwaar wasman hier die trap op kon slepen. Ja, manslu zat hij, ja. Ik bedoel maar, 2 vrijwilligers gevraagd. Ik ga dat jij maar eens even Allee, Frans, kom er gewoon even halen. Ja. Kom maar even weg. Eindelijk zijn we zijn bestuurwoord stoel op kunnen maken. Gelukkig, Marianne. Ben me nu nog altijd zo aan gereid. Zo te huren moet het ook heel het waard zijn, hè? Van die bronzen speren, tinnen kroeken, schild. Ja, en de bikkel. Oh, ja.
En gelukkig dat getuut werd ook al wat zachter. Ja, inderdaad. Ja, nu is het 6. Oh. Wat is het dan? En toen weten we wel wat getuut vanavond. Ja, dat is nou die zo klaar. Dat kun je iedere maand niet langs. Nee, Alles weg. Oh, nee. nee, niet. Ons hele edelmetalen culturele erfgoed. Het is ons en aanhangswijs gekiept. Schandalig. Frans verzoekt nog net de boog om zeuren. Denk wel dat er de dag van zijn leven heeft. Nou. Man, goed. Schandalig. Nu weet ik hoeveel AW en al wel stuit. Niet voor archeologische werkgroep, maar voor aanhengerke weg. Alle projecten van de werkgroep al wel zijn door de deskundigen van de heemkundekring in het Echterland vakkundig de nak omgedraaid en met een aanhangwijs afgevuurd. Die subsidie kunnen we nu ook wel op onze boek schrijven. Ja. Gelukkig heb ik nog 1 puntje op de agenda staan. Het heette niets. Oh, zodat we een einde slagen hoe die financiële problemen zijn. Ja. En dan kan ik die saai terugbetalen aan de boer Peters. En 5 nieuwe suppen kopen en een nieuw shirtsker. Oplog bij. Allee, Benoit, nu hoor je eens niet langer in spanning. Laat gaan. Ja. Wat is dat? Kom dan maar eens even met. Ja, weer. Begint helemaal bij mij te borrelen. Ja. Ach, hoor. Zullen we het samen wel eens pakken? En dames, scheet het? Ja, zeker. Boekje het maar. Dat zou wel. Waar gaan we weer? Wacht even op die dames. Oké. Ah. Kom, volg me maar even. Ja, oké. Ja. Oh, sorry. Oh, zeg, hey. Oh. Hey, Oh, ja. Dat is goed. Kijk, de Ekwak. In 1913 geschilderd door Marius van Pij. Zijn grootvader wordt een leerling bij Rembrandt. En dit schilderie willen ze hier bij het museum van de vrouw kwijt, omdat er te veel mensen op staan. Ja. En het Rijksmuseum in Amsterdam heeft er loog van gekregen en wil het graag in hun collectie opnemen. En ik ben wel nog voorzitter van de heemkundekring het Echterland. Ik heb het ontdekt. Prima. En nu direct kunt mevrouw Buurman van Tetterode, de directrice van het Rijksmuseum, de schilderie bekijken en keuren op echtheid. En als het haar bevult, zal ze er een boddenboel brengen. Maar je wordt allemaal een gemondje, want ik voor de onderhandelingen. Begrepen? Ja. Oké. Du sollst ze hebben. Ik doe hem wel heel even open. Zeg, waarom schikt die mevrouw van Tetterode hun buurman? Kent hij zelf niet komen om dat schilderie te bekijken? Man, het is mevrouw Buurman van Tetterode. Die is van adel, die hebben allemaal van die dubbele namen. Oké. Goedemiddag, mevrouw Buurman van Tetterode. Mag ik, als voorzitter, u van harte welkom heten in dit heemkundig museum. Hartelijk dank, meneer Benoit, dat u mij heeft geïnviteerd. En als het correct is wat u mij heeft medegedeeld per e-mail en de foto's als addendum, ben ik traag geïnteresseerd om deze penturen aan te kopen. Ik zal het eerst op authenticiteit moeten controleren, de staat van onderhoud bekijken, maar ik heb carte blanche van het bestuur om een passend bod uit te brengen. Carte blanche, is dat niet een Iske? Ja. Laten we u niet langer in spanning houden. Kom, we gaan het schilderij even bekijken. Nou. Mannes. Ja? Kom eens, zie dat wie. Kom eens. Luister, we moeten wel een goede prijs krijgen, hè. Want we zijn hel aan 5 nieuwe shoppen toe. En een nieuw shirtsker, hè. Oploop bij, ja. En dan hebben we die schijf van de Peters nog, hè. Niet vergeten. Je reken maar op 4000 euro. Nou, en dan wil ik nog 500 euro overhouden om de rest van het jaar door te komen. Ja. Nou, dat maakt alles bijeen 5000 euro. Dat moet onze nachtwacht toch wel op kunnen brengen, hè. Ja. Maar
Als der Benoit zich leert kloten, hè, dan hou ik mijn mond niet toe. Hè. Dan kriep ik wel in, hè. Dan kriep ik in, hè. Ja. Ik moet u zeggen, deze pentuur is authentiek en in perfecte conditie. Het Rijksmuseum wil het gaarne in haar collectie opnemen. Ik wil dan ook direct maar een bod doen. Zullen we zeggen 2,5? Mevrouw Tetterode van Pieter de Buurman. U denkt misschien dat wij hier in Limburg op ons achterhoofd gevallen zijn. En dat wij niet weten welke prijs kunst waard is. En dat we hier nog op houten wielen rondrijden. Nou, dan moet ik u teleurstellen. Hier in het zuiden investeren wij ook in luchtbanden. Ja. En als penningmeester van de Heemkundekring Echterland mag ik u meedelen dat ik in deze envelop al een bieding heb van het Louvre in Parijs. En die bieden echter veel meer dan uw 2,5. Ik stel voor 5. Louvre, zei u? Nee. Dit cultureel erfgoed mag Nederland niet verlaten. Meneer Benoit, u mag trots zijn op zo'n penningmeester. Oké, ik ga akkoord met uw vraagprijs. 5 dus. Precies, 5. Akkoord. Stelt u maar een factuur op, dan mag deze penturen nog een maand hier blijven hangen. Daarna regelen wij het transport en zullen we de 5 miljoen aan u overmaken. Maar als u het niet erg vindt, ik moet snel weg. Ik moet nog inchecken bij Hotel de Pauw of zoiets. Goedendag. Dag. Zei die 4 miljoen? Ja, kom, zet hem graag op. Kom, zet hem graag op. Moet ik please komen leggen? Dat toch. Ja, ik hoorde dat ook. Maar ik dacht dat die 1000 minder. Ja. Zeg, Loester, voor die 5 miljoen, hè, hoeft hij dan niet zelf komen te halen. Ik geef wel even mijn aanhanger over af. Ja. Voor 5 miljoen, dan graven die gaat van Peter de Boes. Ja. En Boe moet dan vervolgens een Romeinse nederzetting. Niet van hout, maar van beton. En dan gooi je voor die weer onder de aard. En vervolgens graven we die weer op met ons nieuwschappen. Maar dan hebben we wel een nieuwe surfskar nodig. Zeg, Frans, maar nu nog het. Wat is dat voor een envelop, woordenstoel met zwijden? Daar zit gaarhoed geen Franse postzegel op. Nee, dat is de Scheiklim van de boer Peters. Maar dat hoefde die ja niet te weten. En in het vervolg is de volgorde dus penningmeester, voorzitter en secretaris. Duidelijk? Duidelijk, Frans. Goed, Frans, dat heb je wel verdiend. Dag. God, Frans, ik ben toch zo gelukkig, hè? Nou, al is het museum van de vrouw, dat maakt me gaarhoed niks goed. Ja, kijk maar hé, dat komt dat ze met een bekker getrouwd is, hè. 4 werken 's nachts en slapen overdag. Maar goed, ik denk wat waard. We zijn 10 jaar getrouwd. Ik neem dich met naar het museum van de vrouw. Dat is lekker dun bier. En ja, fijn vindt ze dat. Ik zie het aan dich dat ze het fijn vindt. Ik vind dat zo romantisch. Ja, dat vind ik zo. Gewoon dat cadeau wat ze me gegeven hebben, omdat we 10 jaar getrouwd zijn. Een echte iPhone, met een screensaver, met een halve griezenweg en 2 nonnenvoeten erop. Dat vond je zo lief. Ik ben blij dat ze blij is met die nonnenvoeten in ieder geval. Frans, kijk Wat is hier. dit? Tampax. Uit 1963. God, daar moesten we gaat van met kunnen nemen voor in de winkel. Met al die vruchtbare vrouwen, dan kreeg ze het niet aangesleept. God, Marie, dat kan ze niet maken. Dat is gereden uit 1962. Dat is nog gevuld met schefsel. Zou ze denken? Ja, dat denk ik toch zeker. Wat nu? Een echte Ming-vaas van de Chinees uit bij. Oh, jezus mia. Ja, zo. Waanzin. Ja. Het had. Ja, schoon. Ja, prachtig allemaal hier. Schoon, hè. Wat is dit? Oh, zo'n schilderij. Eens kijken. Chef van de Bergel de Veld wordt dat ik kennen van nog een Jantje de Schmeed en meer Verstegen en Troostelijk wat. En ja, Jacques Bacchus.
Sjaak Bacchus bakker. Marie, nu kom eens even kijken. Nu kijk. Sjaak Bacchus staat op dat schilderij. Dat is mijn overgrootvader. Wat er staat nog bij, getrouwd met Anne Broen. Kijk nu, dat is mijn overgrootvader. Is dat echt in over zo te denken? Ja. Vind je het toch geweldig, of niet? Dat hij hier hing in het... Wacht even. Wat heb ze nu? Een sms'je. Het eerste sms'je. Maar ik ken eigenlijk haar goed niet, want nee, ze weet mijn nummer. Ja, nou, wie kent dat dan? Fransie, kijk eens. Ik ken er niks van. Lees eens wat er staat. Help me eens. Oh, we gaan eerst even lezen, Marie. Shit, nou op, ik wil weten wat er Marie, wat spookst u in godsnaam uit als ik s'nachts in die bekkerie ben? Wieso? Wat, lees nu voor wat er staat. Nou, Heeft dat er nu mee te maken? Nou, Marie, dat heeft er alles mee te maken. Wat spookst u in godsnaam s'nachts uit als ik stond te schoeften en toen ligt de rollenbollen met tegertje? Wat is dit nou? Wieso een tegertje? Wat ben een tegertje? Nou, en dan lees voor wat er staat. Nou, ik zal het wel eens even voorlezen. Hallo, zonnestraaltje. Bedankt voor alweer een onvergetelijke nacht, je tijgertje. Marie, hoe heb ik dat in godsnaam aan verdiend? Mijn eigen vrouw had een andere. Ja, maar Frans, je zei toch goed, joh? Dat is toch helemaal niet vermicht dat ze mesje dood niet zo ik lik de schoeften in die bekkerie, likst u de rollenbollen met tijgertje. Frans! Ik werd bezeken mijn eigen kooi. Je kent het toch niet? Luister nu eens. Du bent de enige in mijn leven en dat zal altijd zo blijven. Nog nooit het ene andere mijn cadeautjes in de hand gehad. En dat sms'je, dat is niet voor mij. Want niemand weet mijn nummer, alleen de meisjes in de winkel. Dat weet ze zelf ook. Dus me dus morgen pas dat een cadeau gegeven. Marie, dat kind dan allemaal wel zo zijn wat ze zegt, maar ik vertrouw het voor geen meter. Ik kroop nu 3 dagen het bed in en als ik dat tegertje tegenkom, ik stok hem op in de oven, Marie. Dat is verdomme. Frans, dat kent toch dood toch niet zo'n wazel. Wie moet dat dan in de bakkerie en wij moeten dan wegbakken? Dat maakt me helemaal niks uit, Marie. Ik sluit de tent. Mijn leven is door de mond. En mijn dag is ook door de mond. Hier heb je die niet door. En nu kan ik even, Marie. Allah, Frans, hou nu toch op, doe niet zo nu als een Frans. Frans, hoe komt toch terug, man? Frans. Haha, kunnen we er eindelijk wat beweging in krijgen? Boah, ik ben toch zo stief van dat lang in één hooiing zitten. Boah. Oh, ik verlang ook zo terug naar de tijd in mijn eigen smutsen. Ik kon zich flink voetsen en batter op dat aanbeeld. Oh, ik kreeg de mensen geen beweging. Stonden we hier al meer dan 100 jaar in die stomschilderie. Toch wel raar eigenlijk. Dat er ineens weer leven in ons gekomen is. Wie dat kent, zou wel altijd een raadsel blijven. Maar dan ga ik me ook niet de kop overbreken. Laten we maar genieten van het moment. Want voordat ze het weet, is de toverkrachtmachine weer weg. Genieten. Dat wel, joh, maar wat put ik stief. Daar staan we dan. Oprichters en bestuur van de Ermenkas. Voor altijd vastgelegd door Marius van Pij. Noorzaad van een leerling van Rembrandt van Rijn. Ik hoop toch zo dat we in het Rijksmuseum terechtkomen. Want je hebt het gehoord. Het museum van de vrouw wil dus kwijt. Die weten niet wat ze doen. Er zijn het schoonste stukje uit het ganse museum. Kijk eens om me heen, wat een rotzooi allemaal. Het eindigste schoonste stukje is volgens mij die Chinese mengvaas uit de Waanzin-dynastie. Stille, ik hoor je dat er mee is. Terug op de plaats en niet bewegen. Hadden een ambras, mijn leeft dan zeef. Zo, jongen, tegertje. Het enige tegertje wat ik ken is de tegerweg in de winkel. Wie moet dat nu met mijn huwelijk? En wie moet dat nu weer met de bakkerie? Onvergetelijke nacht. Ik slaap al 10 jaar s'nachts alleen in bed. En als dat is wat een vrouw gauw wil vergeten, dan is het wel een nacht alleen in bed, hè? Of niet soms? Vrouw van een bakker. Onvergetelijke nacht. Bekkertje. Godsamme.
Zus wel dat het familie van Dick is? Achterkleinzoon. Best zo vet met zoer gaat. Nou, 10 jaar eigenlijk met z'n tweeën op stap en al gelijk herrie in de tent. Maar ik geloof niet dat die vreemd gegaan is. Zo zin is gaan helpen. Ik denk ook niet dat hij vreemd gaat. Maar, zo die niet kapot is die nu roep. Die? Die schrik nergens van. Allee, kan ik die helpen? Wegbakken is altijd hetzelfde gebleven. Goed, doe niet. Hé, Marie. Hé, pst, Marie. Frans, bestuur dat? Dat als een meisje gewoon niet voor mij, dat kan toch ook niet voor mij zijn? Alla Frans, en kom. Allee, Frans. Juurt het toch? Hier, achter in schilderie. Ik ben het. Overgrootvader van Frans. Oh, dat kent u niet? Ik kom dich wel helpen in de bakkerie. Ik kan toch ook wegbakken. Als het niet is verhangen in al die jaren, ja, dan is het wel wegbakken. Maar je zijn toch al lang dood. Maar, ken dat nu? Oh. Kijk, je leeft allemaal. Dat ganse schilderie leeft. Ik geloof, ik druim. Ik druim toch? Niet? Ik druim niet? Nee, Marie, du druimt niet. Maar dat is wel een heel lang verhaal. Maar dat ligt hier onderwijs wel uit. Kom, wij gaan naar de bakkerie. Mevrouw Marie, mag ik u ook even wat vragen? Je leeft ook al? Ja, weer allemaal, maar dat geeft niks. Maar dat kletje, dat vecht zo schoon. Hoe heb je dat gekocht? Wie hebt van de Kuper en Pij? Dat is vlakbij de bakkerie. Ja, bedankt. Jongens, ik loop een stuk met hun op, want het wordt hoogtijd voor een nieuwe look. Dat is Engels, voor een nieuw voorkomen. Oh, nu kom maar met. Ja, ja, wacht. Dokter. Je maar leeft het is niet zo echt. breed. Ja, je kom. Als ze bakkerbus, de stuit in ganse leven op uw kop. Als ze bakkerbus, al mich de pap gezag. Als ze bakkerbus, dan ga ze vroeg naar bed en heel vroeg op. Als ze bakkerbus, tuk een hel gelach. Als ze bakkerbus, geen eens even aan de kop. Als ze bakkerbus, midden in de nacht. Als ze bakkerbus, baas van de bakkerie. Als ze bakkerbus, en voelt ze dich vrij. Als ik werken ga, dan liggen alle lui nog op een oor. Als ik werken ga, dan kleurt de hemel zwart. Als ik werken ga, dan zit er geen mens meer op kantoor. Als ik werken ga, dan is de nacht gestart. Als ik werken ga, schiet je zon niet door de raam. Als ik werken ga, midden in de nacht. Als ik werken ga, is de straat nog stil. Als ik werken ga, is dat wat ik wil. Dit is wat ik wil, ik knij en mingel midden in de nacht. Dit is wat ik wil, ik leef mijn leven goed. Dit is wat ik wil, wat ik als kleine jong mij heb bedacht. Dit is wat ik wil, het zit me in mijn bloed. Dit is wat ik wil, blijf zich goed tussen de weg. Dit is wat ik wil, midden in de nacht. Dit is wat ik wil, bakken aan een stuk. Dit is
wat ik wil, dit is niet gelukt. Dit is wat ik wil, dit is niet gelukt. Dit is wat ik wil, blijf zich goed tussen de weg. Dit is wat ik wil, midden in de nacht. Dit is wat ik wil, pakken aan een stuk. Dit is wat ik wil, dit is mijn geluk. Dit is wat ik wil, dit is mijn geluk. Och, dat is weer toch Getta. Geen weg te vinden. Helemaal niks. Schandalig, geen fly, niks. Baba. We hebben echt helemaal niks. Niks, hè, helemaal niks. Alles leeg. Het schwimmelen. Baba. Helemaal Ja, ik niks. snap niks toch in niet? mensen. Gewoon niet. We kennen het nu. Je hebt toch een bakkerij, dat moet toch weg zijn? Geen broodjes, helemaal niks. Dat ligt nog niks op een vlaai. Gebakken. Wie is het toch mogelijk? Heb je ook gezien dat hij tegen een vrouw weer een nieuwe auto heeft? Ja, maar ja, Jongen, maak dat jongen, doen, dat ze geen weg hebben. echt wel te veel geld. Ja, Maar niet te heb veel je op. gehoord? Frans en Marie die hebben ruzie. Frans die ligt al de hele dag in bed. En in de bakkerie staat een van... Goedemorgen. Goedemorgen. En in de bakkerie staat een van haar halve garen weg te bakken. Bekker bakken zit je of ze gaat. Nick, Ivo en Ingrid die waren raadgek van de kerel. Alles gaat op de ooiermaakse manier. En de machine, dat heeft hij nog haar roots niet gehoord. Goedemorgen. Goedemorgen. Joïn, dat heb ik ook gehoord. Marij heeft me zelf verteld. Ze hebben ruzie gehad in het museum van een vrouw. Hoe gaat met een sms'je? Wat zei ze, Gabi? Een sms'je? Ja, een sms'je. Hij had een sms'je gekregen van een tijgertje. Der bedankt je voor een onvergetelijke nacht. God, dat is ook toevallig. Ze noem ik mijn vriend ook. Stil, Evelien. Goedemorgen. Goedemorgen. Nee, Frans tegen het liefdesmiddag. De stank moet ze horen. Het zat er zo. Petra zag dat, Petra. Kijk, doe maar goed met die bazin van dich. Dan houdt hij de vriend ook maar goed in de gaten. Want voordat het wet, liggen die te rollen vallen. Het was toen een winkels thuis. Mijn vriendin en ik hebben de snack Stil eens, Evelien. Laat Petra en Zoet kallen. Zoet ze mijnen. Marij, een mannenverslinster. Nee. Ik zou er niet van opkijken. Ze lopen al de hele dag met van die rode wenkjes rond. Marie, verbazend veel klantje met rode wenkjes vandaag, hè? Waarom zeker boete? En verbazend mijn weg op de schaper. Ja, dat komt door de flapto in die bakkerie. Dat kent alleen maar witte weg, griezen weg, resine weg en brood. Hier, dit noemt er stokbrood. Hallo, mogen ik even? Ik sta al een half uur naar dat gezever van u te luisteren. Een gesneden wit met een leeg keus kent die aan vloerkadetjes. Marij, de weg is op. Ik ga wel even naar de bakkerie kijken of het gaat klaar is. Dat krijgt ze ervan, als ze niet alleen deeg, maar ook vrolijk eet. En een hoop hits, van alles op het schaap, maar geen weg. De Frans, de goeie kloot, die is dat niet Marie. Marie, dat gaat vreemd. Dat wilde ik ze net vertellen. Ho. Du kent van ons Marij zeggen wat ze wils, maar het heeft zelfs nog nooit ook maar één onzedelijke handeling verricht. Met een worstenbroodje, nonnenvot, minibroodje of wat verhaalbroodje dan ook. Oh, zo. Opa Sjaak, nu zit het op. Dat kan ik toch niet aan een klantje verkopen? Kom, en gewoon eens bakken eindelijk. We staan in de winkel hartstikke druk. Er is geen griezenweg, geen witte weg, geen resineweg, geen minibroodjes, geen keizerbroodjes, geen abrikeuze tumpjes, niks is er meer, hè? Wat is dat voor een titel die terecht bent gekomen? Vroeger had ze witte weg, griezenweg, zwart brood en op zonnig resineweg.
Nou, dat is al 1000 soorten weg. Dat is gek van. En een knipwit, en een vierkantje casino, een merlenweg, de beste weg, maanzaadweg. Dat is maandag huurde, dat is in 2013 wegbakken van zijn zout. Dat draait hij 3 om zijn graaf. Ja, toch. Wat zeg je, wit met een leeg keusje, zei ze, hè? Ja. Hier, daar. Maar opa Sjaak, dat is toch geen witte weg met een leeg keusje? Dat leek wel oma brood van zwart. Niks oma brood, opa Sjaak brood. Allee, door de winkel. Maar, ik was zo oberlender. Meer granen weg van de meulen. Zie er weg! Wat kadetjes on is mijn grondje. Zo maken die vloerkadetjes. En gesneden wit met een leeg keus kent hij een vloerkadetjes, alstublieft. Ik sta hier nu al een uur. Ja, en ik ga je geren, get tarvo en get krentenbollen, alsjeblieft. Een keesenvlaai, hoor. Hier, dat noemt er witte weg met een leeg keusje. Een leeg keusje? En mijn vloerkadetjes staan? Ik heb ze in de gang dat ik even de grondjes meten. Er zitten richtige vloerkadetjes. Beetje de voeligheid nog traven. Shine. En nog een shine. Wat is hij toch gelost vandaag? Het is geen slechte druim, maar een echte nachtmerrie. Marie, en dat is allemaal dien schuld. Als toen het was vreemd gegaan met dat tijgertje, dan hij Frans die s'nacht in de bakkerie weksten bakken. En dan hij er nu de vrije kranantje gehad. Huh. Arme Frans. Ja, hij heeft het ons allemaal verteld over Tijgertje en zonnestraalke. De arme Frans. Ik wil je dat toch net zeggen dat hij nu... Stil, Evelien. Als jongste bij de universiteit pas te zeggen als ik het gevraagd wordt. En Marij, we weten er alles van die sms'jes van Tijgertje. Arme Frans. Arme Stil, Evelien. Stil. Arme Frans. En nu is het genoeg geweest. Nu ben ik aan de beurt en niks te stil, Evelien. Ik probeer hier al de gans die duidelijk te maken dat ik denk te weten wat er echt is gebeurd. En ook ga het schijnen, arme Frans, want er is geen troer als je nu uit de Esmerij. Ook al sliep ze eerder nog alleen in bed, Frans. Gisteren heeft Marij ons er nu telefoonnummer gegeven, klopt ja, dames? Ja. Nou, dat nummer, dat scheelt maar 1 cijfertje met dat van mij. Nu ben ik gisteren met mijn vriend, de ik Tijgertje num, en de wel eerder nog bij mij in bed sliep, Frans, naar de Efteling geweest. En omdat we ons precies 1 nacht kenden, ben een jaar, omdat we ons precies 1 jaar kenden, zijn we blijven slapen in het Efteling Hotel. Om mij te bedanken, heeft er mij dus gisteren een bericht gestuurd met de tekst Zonnestruilke. Want hij noemt mij immer Zonnestruilke. Bedankt voor de onvergetelijke nacht. En dat is wat er is gebeurd. Dus Frans. Dus Frans. Dus Frans. Leg. Hup. Marie, sorry Marie, maar... Wat, Frans? Wat, Frans? Sorry Marie, dat ik aan je getwijfeld heb. Zult ze me nog 1 keer kunnen vergeven, alstublieft, ja? Ja? Dat ken ik. Dat vind ik fijn. Als je nu niet onmiddellijk naar de bakkerie gaat en jij pakken dat de zakken er vanaf. Ja, Wat denkt ze niet van hier? Ja, Marie, het komt Begin goed. onmiddellijk. Ja, Marie, alles komt goed. Frans, zal ik nog helpen met bakken? Nee, dank u wel, opa Sjaak. Ik moet door om anders steeds de bakkerie nog langer liggen. Bedankt voor de hulp en ik ga gauw aan de slag. Dank je wel. Zal ik maar eens terug naar het schilderij, hè, naar het museum. Ja. Zo, dat ding komt blijft het toch, hè? Dat denk ik ook, Daar. Nou, zonnestraaltje. Dat is toch wel gaat verhangen met de bekbakken, hè? En bedankt voor die onvergetelijke nacht in de bakkerie. Ik eens wel een keer naar het schilderij kijken. Dat doe ik gegarandeerd, Tijgertje. Nou.
Die zakkeloze wordt. Mijn jas aan. Oh man, ik schrik me kapot. Oh, wat wordt dat voor een akelig vreemd geluid? Ik kon het niet toesbrengen. Het leek wel of er in 100 jaar tijd 100.000 nu geluiden bijgekomen zijn. Het leek wel het toeslaan van een stoof. Volgens mij komt het van die boven. Uit die logmix-installatie. Du meinst de mechanische bloosbalk erboven? Ja, die staat op eierkool. Zo zeg. Eierkool. Ik noemde dat altijd een wisselvallig weertype installatie. Warmlog, kooilog, warmlog. Daar krijg je een nekhernie van, hè, van dat ding. Ja, maar dat wordt volgens mij goed. Je hebt u ieder bakvorm of een winkeldeur wat toewijdt. Zo gaat. Nee, dat kent Garoets niet. Dit is het museum van de vrouw. Hier hebben ze geen bakvormen en geen winkeldeuren. Hier hebben ze alleen een glazen schuifdeur, zonder klink, die vanzelf opgaat als ze ervoor thuis. Oh, ik vind je toch zo'n akelig ding. Bah. Dat is niet akelig, dat is akelig, hè, niet, zo'n deur. Nee, dat geluid wordt meer van, ja, wie het beslon van Pershoven. Zo gaat van ijzer op ijzer, zo'n geluid. Ja, klopt toen eens op de kop. Dat heb ze hout op hout. Nee, dat wordt meer blinje. Die zo'n losse klapper voor de route, weet je wel. Dat kent ook niet, want die hebben ze alleen maar flexibele oprolbare blenjen die 's morgens en 's avonds automatisch open en toe gaan en dan gans in de moer verdwijnen. Echt waar. Ja. Zal ik in zo'n onderzoek goed gaan? Ik is de hoogste BBB'er. Bescherming burgerbevolking. Doe dat, dan kan je nog genoeg slopen. Als ze weg is dadelijk, hè. Dan is die er naartoe en dan weer nog even een oog toe, hè. Oh, best wel voorzichtig. Ik vind het zo akelig. Ik zal zorgen dat er rustig cupjes komt. Zit maar eens allemaal muskjes stillen. Dan ga ik eens rapporteren, verslag uitbrengen. En dan kan ik me volledig concentreren op mijn investigatie. Hé, Bergel. Gordijnen toe doen, we willen slopen. Oh ja. Anoui. Wow, Anoui. Ik ga een rood in, hè. De mensen zijn binnen is gekomen. Oh ja, alweer. Wow. Dan drukt het zo erin, hè. Wow. Hallo? Oh. Hallo. En een inbraak, de loopt je in de deef. Achter hem aankriepen. Dat gaat toch? Nu ben ik rustig. Wat doet je hier binnen? Nu zit je hier eigenlijk. Wem zit je hier? Ik ben dus nog chef van de Bergel. Veldwachter. Zeg maar de sterke ander wat. Kan je hier me eens even uitleggen als Gerers werknummer van het Staatsbosbeheer in het Jägerspekske. Wat hier midden in de nacht in het museum van de vrouw te zoeken hebt. Ik hoorde een vreemd geluid. Toen ben ik op onderzoek goed gegangen. Mijn sparen zit me in het bloed. Toen werd een glas gerinkeld. Toen ben ik achteraan gegaan om te kijken wat dat was. Toch heel vreemd. Maar wat deed ze dan hier binnen? Ja, ik hoorde het. Toen zag ik een door het geboel lopen. Toen werd een glas gerinkeld en dan zag ik ook nog een kapotte roet. Toen ben ik door die kapotte roet naar binnen gegaan. En toen ineens gingen die lampen niet en dan begon die erin te gaan. En toen kwam ik hier. Ja. Kijk hier. Die mengvaas van de waanzindynastie, die is verdwenen. Het wordt om de vaas te doen, den deven. Daar wordt hem om te doen. Tuurlijk. Het is een mengvaas. We moeten de politie bellen. Spooronderzoek, verzekeringsmaatschappij en een trauma-wenteldenk. Een wat? Een trauma-wenteldenk? Maar waarvoor heb ze zo'n trauma-wenteldenk dan wel nodig? Ja, natuurlijk. Als die directrice dat hoort van die vaas, dan word je weer afgevuurd. Och, stom lelijk denkwoord dat. Oh,
Dus hier kent hij was. Ja. Nee, dat moet toch een zo'n ding zijn geweest. Wieso geweest? Aha. Ja, ik meen, ja. Oh. Goedenavond heren, moet ik me even voorstellen. Wachtmeester Boeven. Baas 1 politie echt zusteren. Naar aanleiding van de alarmmelding, die is beveiliging is gekoppeld aan ons meldsysteem. Direct verplaatst door plaatsdelict in deze museum van de vrouw. Verwachting problemen met de Mingvas uit de waanzindynastie. Ja, Boeven, bedankt tot zover. Ik zal me even voorstellen. Goedenavond, mijn heren. Mijn naam is rechercheur De Klok, met KLOK. Zoals Boeven al zei, naar aanleiding van een alarmmelding. Het alarmsysteem is gekoppeld aan ons meldsysteem. Direct verplaatst naar plaatsdelict in deze museum van de vrouw. Verwachting, problemen met de Mingva's uit de waanzindynastie. Problemen? Wieso problemen? Die vaas die is gewoon verdwenen. Voetsie weg. Ja, nou, correctie. Maar we zullen eerst moeten onderzoeken of de vaas enerzijds is ontvreemd of anderzijds op andere wijze het pand heeft verlaten. Zeker een Chinese meemgaas met peurtjes en splittig. Goed. Voor het hier vol staat met persmuskieten en andere paparazzen wil ik voorstellen te beginnen met het DNA-onderzoek. Oh, DNA? Je weet je dat er 2 man wonen en je weet nog de naam, DNA. DNA is de afkorting van desoxyribonucleic acid. Oh ja. Een hoogmoleculaire verbinding op basis van genen en chromosomen. Ja, Boeven, dat had niet gehoeven. Het DNA van de dader wat zo wordt veiliggesteld op plaatsdelict zal worden vergeleken met een DNA-string uit onze databank. En om nou te voorkomen dat wij als mogelijke verdachten worden gezien, wil ik jullie ook vragen jullie DNA af te staan. Ja? Dus heren, even opstellen op rij. Haar, inclusief haarwortel, is perfect voor het doen van een DNA-onderzoek. Het haar wordt veiliggesteld middels een pincet. En daarna geplaatst in een speciaal geprepareerd zakje. Dus... Ja, ze noemen me niet voor niks, dus Nora, pak me maar één van mijn moustache. Au! Ik zag 1, geen ganse toetie. Pak me maar die wenkbrauw. Dan hoeft de vrouw dat tenminste niet te doen. Wacht even. Nee, zo pijnlijk in die wenkbrauw, dat wil ik helemaal niet. Ik heb nog 1 borsthaar over, die kunt je misschien wel trekken. Maar als je dat doet, dan kom ik in een sociaal isolement. En dan kan ik me morgen op de voetbalclub nemen verzouten. Oh ja. Ik zeg altijd maar zo, hè, Boeven. Eigen haar is goud waard. Het is zelfs mogelijk, hè, met de huidige technologie, om exacte kenmerken van de dader in kaart te brengen. Zoals bijvoorbeeld de huidskleur, de haarkleur, de kleur ogen. Maar bijvoorbeeld ook snordragend, een bierbuik of een manke poot. Het is zelfs mogelijk door isotopenonderzoek om vast te stellen waar de dader voor het laatst vertoefd heeft. Zelfs door mineralen in het haar te bekijken kunnen we zien waar de dader voor het laatst op vakantie is geweest. Dan wordt de zogenaamde Ibiza-molecuul of Gran Canaria-bacil aangetroffen. Zal ik plaatsdelict alvast onderzoeken met mijn UV-lamp? Kijk of het dader je bloot hebt weggeveegd. Wat we toch kunnen zien, hè? Een beetje sierzaaien, hè? Rechercheur De Klok. Ach, je mag Jurre zeggen, hoor. De klok die hangt nog in de huiskamer. Jurre, de pers heeft er ook nog van gekregen, hè? Moet er een beetje aanzitten met Azen Lynch? Want plaatsdelict een beetje veilig gooien. Daar heeft u helemaal gelijk in. Heren, jullie zouden ons een grote dienst kunnen bewijzen om de pers een beetje op een afstand te houden, zodat wij ons kunnen bezighouden met ons DNA-onderzoek. Is geen probleem. We doen het wel. En zou u dan misschien de pers te woord kunnen staan? Ik neem aan dat u in uw opleiding ook reeds een mediatraining genoten heeft. Genoten. Veldmeester eerste klas, Stefan de Birgel, zal de pers van alle informatie voorzien, zodat er wordt genoten. Ja. Dames en heren, ik verzoek u achter dit touw te gaan. Goedenavond. Ik zal me even voorstellen, Ricky Fleuren, LE Nieuws. Hallo. Kunt u aangeven wat er is gebeurd? Rond de klok van 11 uur hebben 2 mannen ingebroken in het museum van de vrouw in Echt en de Mingva's van het Chinees restaurant Waanzin meegenomen. U geeft aan dat het waarschijnlijk gaat om 2 daders. Ja. Wat is er over hen bekend?
Het waren de heren D en A. Even heeft een snoer, de ander een kale kop. Ze hebben een huidskleur. Eén heeft een bierbuik, een ander een manke poot. En ze zijn onlangs op vakantie geweest naar Ibiza en Gran Canaria. Waar baseert u deze gedetailleerde dadenprofielen op? De collega's die belast zijn met het isotopenonderzoek hebben dat gemaakt. Gang eens met dat bier maar van in de kop hoed. Kunt u aangeven om welke waren dat gaat? Ja, het raam was flink beschadigd. 13 à 14 gulden. Maar gerepareerd door Schenk van de Schienemekker, zo'n rekeningen. U maakt een grapje. Maar ik ben natuurlijk meer geïnteresseerd in de Ming-vaas. Welke waarde vertegenwoordigt die? Och ja, wat te gek te vergeuven, hè. Dan moet ik u inderdaad nog schuldig blijven. Wellicht dat we de directrice hier later meer naar kunnen vragen. Die is afgevoerd met zo'n trauma-dinges. De man met de verrekijker moet naar de dokter, die moet een bril hebben. Zijn er nog meer slachtoffers van de directrice? Ja, natuurlijk, Kiensie. Oh nee, deze doen. Nee, niks aan de hand. Alles in orde. Ik verzoek het hier bij te laten. Nog één laatste vraag. Denkt u de Ming-vaas onbeschadigd terug te kunnen vinden? Ja, laten we zeggen, we hopen op een wonder. Ik laat het hierbij, dank u. Dit was Ricky Fleuren, L1 En de klok. Is er al meer bekend omtrent de inbraak? Ik als veldwachter eerste klas moet wel geïnformeerd worden voor de pers volledig op de hoogte te brengen. Nou, volgens mij kunt u ons het beste even op de hoogte stellen. Zou ik die wapenstok van u eens mogen onderwerpen aan een inspectie? Ja. Dat had al glaasplinters. Ja. Dus dit is de knuppel van een knuppel. Of niet, chefke van de Bergel? Veer kennen het even niet volgen. Wat voor een kant gaat dit op? Nou, volgt u mij maar eens hier naar de raam. Zoals u kunt zien liggen de glasplinters aan de buitenzijde van het pand. Waaruit we mogen concluderen dat het raam aan de binnenzijde is stukgeslagen. Ja, ja. Dat betekent dat de dader zich reeds inpandig bevond. Of niet, chefke van de Bergel? Kunt u verklaren waarom dat er glasplinters in die wapenstok steken, chefke van de Bergel? Kunt u aangeven waarom dat wij bloed hebben gevonden wat van u afkomstig is, chefke van de Bergel? Kunt u dan ook aangeven waarom dat die duim zit ingedraaid in die zakdoek, chefke van de Bergel? En weet u dan ook waarom die ruit is stukgeslagen, chefke van de Bergel? Weet u waar de Ming-vaas zich bevindt, chefke van de Bergel? Dat was een vreemd geluid. En toen ben ik in de duister op honger zo goed gegaan, uit het schilderie gestapt. Ming-vaas in gruzelementen. Mij in de vinger gesneden. En toen heb ik alles weg willen moffelen. Ik denk nu uit zijn roede in, om het op een inbraak te laten lieken. En dan wil ik weer terug het schilderie in en dan komt je hier. Goed, volgens mij bent u volledig ontoerekeningsvatbaar. Ik arresteer u in de naam der wet voor het stelen van de Ming-vaas. Boeven, boeien, afvoeren die handel. Wat een vreemd verhaal. Waar is die Benoit eigenlijk? Ah, boeven.
Ik ga even terug naar het hoofdkantoor voor het opstellen van het procesverbaal. Zou jij dan die Benoit Locht even op de hoogte kunnen stellen van het beveiligingsprobleem? Die ruit die moet wel gemaakt worden, want ik heb geen zin om hier morgen weer te staan, hè? In orde, ik zal de log op uw te brengen. En zal er zorg voor dragen dat hij zich bewust is van een hiaat in de beveiliging. Oftewel een lek in de eerste lijnsbeveiliging. Angst zag een open sollicitatie tot inbraak. Ook wel genoemd dat ze zei van... Ja, boeven, dat had wederom niet gehoeven. Begrepen. Eens kijken hoe de log uithunkt, want... Ah, meneer Locht. Agent Boeven was het, toch? Wachtmeester Boeven. Met een strijdkreet en levensmotto. Wat is uw buurt zonder boeven in de buurt? Ja, schoon bijeengerijmd. Wat heb ik ermee te maken? Kom eens even ter zake. Dat rijmde ook. Oh. Meneer Loch, het is mijn taak om u erop te wijzen dat door de inbraak een beveiligingsprobleem is ontstaan. Namelijk het nog steeds ontbreken van de glazen roet in het casino daarachter. Mocht het niet weer veranderd, dan is een mogelijke inbraak een logisch gevolg. Zeg toch gewoon dat er een plank of gaat in dat loodmot. Ja, daar komt het kort nog wel op neer. Maar dan wil ik wel duidelijk maken dat een houten plank onder aan de beveiligingsleer stuit van sabotagegevoelige boe-elementen. Man, zwets toch niet zo veel. Dan loopt er toch gewoon een hekwerkje voor maken door een smedersgeet. Hoort dat verder? Dan kan ik tenminste verder met mijn werk. Nou, ik zou wel een traliehekwerk maken met een minimale spieldikte van 16 mm. Hert op hert, 10 centimeter. Gehert staal, een gepoedercode of gegalvaniseerd van de levensdoer. Snap je? Begrepen? Begrepen. Oké. Nou boeven, had niet hoeven. Tja, en dan nu nog ergens een goede smeets in te vinden. Jij is ook een goede smeet. Jantje Smit is de naam. Maar mijn vrienden maken me allemaal Jan Smit vanwege mijn postuur. En een smeet? Ja, dat is toch voor mij bovenaan mijn lies? Nee, een beetje rechtsachter aan de lies volgens mij. Ik weet niet wat Gerard over hebt, maar voor mij is toch een smeet bovenaan de lijst. Ik ben namelijk op zoek naar een vakman die ervoor kunt zorgen dat het museum van de vrouw vannacht weer poddig is. Sorry voor de lompe woordkeus. Ik meen te zeggen, er moet een oplossing komen dat hij vannacht weer toe is. Nou, ik ken nog voor die venster, daar maak ik een plan voor. En dan smeeg ik het tralies voor, zeg goed. Nou, dat liep me prima. Maar ik wacht het vroeg, hè, want over 2 uur sluit het museum. We hebben geen tijd te verlezen. En ik moet er nog even vandoor, want ik moet nog het perswoord staan. Succes ermee. Merci. En maak niet te veel rotzooi. Maak niet te veel rotzooi. Benoit Loch. De Benoit, hè. Dat is Loch voor mij. Heb je dat gezien, niet? Het museum van de vrouw. Ze zouden het beter kennen noemen. Het museum van de luivrouw. Of beter nog, het museum van mijn vrouw. Want mijn vrouw, die is met een partij meug. Die is voel, die is lui, die is nog te meug om in een rijke koffie te reuren. Zo meug is die. Goed, Lu vraagt me wel eens een keer, wie heb je het ooit verder gekregen om samen 11 kinderen te krijgen? Ja, nou goed, een tralie hekwerk smeden. Dat zou zo allemaal moeten kennen. Ja, en die vrouw van mij, die is zo meug, die is zo voel. Bij Oosthoes, als ik daar kom, als ik gerne boete wil gaan, moet me eerst de vegen. Zo smerig is het bij Oosthoes. Goed, een tralie hekwerk moet gesmeed worden. Dan moet er kijken dat we het vuur krijgen in ieder geval. Hè. Goed, die smeert stroet. Hoppa, het kan wel. Allee. Zo. Hier is het. Nou, dan gaan we eens. Gaan we eens aan. Dan moest de hamer gebleven worden. Je achter neergelegd. Goed, ja, dus. Nou, even denken, hoe lang is het geleden? 15 jaar. Toen ben ik hier smeed geworden in dit dorp. En de smeed wat we toen hadden. Nou, de en de knecht en de knecht, dat was lomp. Dat was een lomp, jong. Wat was namelijk aan de hand? Wij waren bezig met het beslaan van een paard. En dan moet je je voorstellen. Dat hoofdviezer loog in het vuur.
De smeter stond klaar, hij dat been van het paard hierheen. De knecht stond door. Zette, smeter zet. Ik gewoon net hoofdijzer uit het vuur met mijn tang. Paard hij er nog vast. Als ik met de kop knik, hij stond met de hamer. Nou, de knecht huid met de hamer, de smeer knikt met de kop, de knecht huid met de hamer. En een ene slaag. Smeert, mocht doen het. Ja, en sinds dat hij het ben ik de smeert in het dorp. Goed, een hekwerk smeden. Kijk of Fred vuur kunnen krijgen niet. Zeker, kom maar jongens. Nou, ga me afvuren, hè. Geef een schaas, hè? Dan begint dat lekker te vlammen. Ja, zeker. Beetje aan de blaasballig, ja. Kom dan, hè. Ik kan best wel gaan nog dit vuurtje. Kom maar, ja zeker. Kom maar dan. Allee. Jongens, het kan tellen, hè. Ik kan wel gaan roken, ja. Goed, en gewoon eens lekker voetsen. Jongens, lekker batteren. Dat we geen tralies hier van dat hekwerk kregen. Ja, kom maar op, jongens, ja. Kom maar. Kom maar. Daar gaan we. Kom maar. Ja. Dat blok goed. Ja, zeker. Kom maar met dat vuurtje. Ja, zeker. En dan, kom maar. Ja. Ja, en dan komen de vlammen nog. Ja. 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 Kom maar. Kom maar met dat vuurtje. Ja, zeker. Stoken maar met dat ding. Ja, zeker. Kom maar met die vlammen. Hoppa. Ja. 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 Zeker. Kom maar, Flemkes. Kom maar, Flemkes. Ja, zeker. Allee. Kom maar met dat vuur. Ja, zeker. En ik batter, ik dummer, ik maak slecht. En zeg met mijn hamer op die stukken ijzer weg. Ik kuum en ik knoter op die wijze ijzerzooi. Ik spie mij op mijn blaren en ik stop neer als ik bloei. Ik dwing met vuur en hamer slecht. Ik kool het dan met stoom. Het sterkste stool en ijzer, van fine krant tot schop. Van kettingen tot hekken, van raaier tot verslaan. Die vormen zich om heen. Ik smee, ik smee, ik smee. De ganse dag. En ik batter. Ja zeker, kom maar met dat vuurtje. Ik voed en ik batter. Hoppa. Ik voed en ik batter. Ik voed en ik batter. En ik batter. Laat vliegen die vonken. Laat knetteren de kool. En zeg met mijn tangen. Ijzer uit die vlammen hoor. De spieren die spannen, de zweden van mijn lief. Ijzer op ijzer, als ik steeds meer houden blief. Ik dwing met vuur en hamer slecht, ik kool het af met stof. Het sterkste stool en ijzer, van pienenkrof tot schoof. Van kettingen tot hekken, van raaier tot beslaag. Die vormen zich om me heen. Ik smee, ik smee, ik smee. De ganse dag. En ik batter. Ja, zeker. Kom maar. Ik voed en ik batter. Ja, zeker. Ik voed en ik batter. En ik batter. Ik voed en ik batter. En ik batter. Ja, dat kan nog wel meer aan het vuur komen met het vuur. Ja, zeker. Ja, zeker. Ik voed en ik batter. Kom maar. Kom maar met het vuur. Kom maar met het vuur. Ik voed en ik batter. En ik batter. Ik voed en ik batter. Oei oei. Oei oei. Oei oei. Oeh. Genoeg. Stop. Hallo. Stoppen.
Help, stoppen jongens! Brand!